Goed, de laatste dag van maart en dan kun je de balans opmaatje en dan weet je het wie een droege maat. Kurk droeg, maar joet gaan we dan toch rein, de oude nacht rein en daar is de natuur ontdekt. Het kan uitbotten, het kan grien worden. En hoe het wetter sprutsen, in Nijlemmer waar toch de waarnemer melden 10 mm en dat weer record droeg en die waarnemer doch de waarneming zal zo'n 1968. Wol, het waar, het actuele waar, joen en vannacht droeg. Temperaturen nog op 10 graden en we hebben het vierde zoer een matige en krachtige zuidwestenwind. Ja, het wordt nog stevig. Morgen dag, bewolking. Eerst even rein, in de midden het droge waar, maar het blijft bewolkt en de temperaturen al bij 12 graden op de eilonen onder invloed van het koude zeewater en 15 of 16 graden op het verste loon. En dan warmt het al op met een matige en krachtige zuidwestenwind. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Sneeuw, een prachtige dag. 20, 21 graden gemiddeld. Budget in het oosten, het zuidoosten, misschien wel 23 graden. Steeds maar simmerwarmte. De eerste simmerdag van dit jaar. En de wind die komt uit zuidelijke richting, matig en vrij krachtig. S'nachts hebben we het door Rijn en buien, maar zijn 15 graden. En maandag hebben we het door een droge dag, maar zijn 13 graden. Dan wordt het even minder mild, maar nog een prima temperatuur voor de tijd van het jaar. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.